Ja, goeiedag. Mijn naam is Max Huisden. Ik ben hoofddocent hier aan de Universiteit van Suriname. Ik heb het initiatief samen met 15 studenten van de studierichting Milieuwetenschappen genomen om eigenlijk het recyclegedrag van de gemeenschap te bestuderen. Recycling, waarom recycling? Wel, met name plastic recycling is enorm belangrijk. En dat zeg ik vanwege een aantal feiten. Bijvoorbeeld is een plastic een populair product vanwege de enorme kracht die het vertegenwoordigt. Niet alleen, maar plastic is ook erg duurzaam en licht. Vanwege die eigenschappen van plastic is het dus zo dat het heel erg populair is. Op de wereld wordt er dus enorm veel plastic gebruikt en dit plastic moet op een gegeven moment weer worden afgevoerd. Wij promoten recycling omdat dat een manier van afvoeren is die milieuvriendelijk is, niet alleen, maar het is ook energiebesparend. Want als je plastic recycelt gebruik je ongeveer 3/10% van de hoeveelheid energie vergeleken met het nieuw maken van plastic uit de grondstof aardolie. Ja, plastic wordt gemaakt van aardolie. En aardolie is dus een energiebron die afneemt. Het is eigenlijk een schaarse energiebron aan het worden. En als we in ogenschouw nemen dat 4-8% van alle aardolie op aarde gebruikt wordt voor het vervaardigen van plastic, zien we dus dat recyclen eigenlijk heel erg belangrijk is voor energiebesparing, voor het verminderen van de aardolieconsumptie, maar heel belangrijk ook is de gezondheid. Als we plastic recyclen voorkomen we namelijk dat schadelijke stoffen die vertegenwoordigd zijn in plastic, en er zijn verschillende typen plastic, maar sommige typen plastic bevatten chloorverbindingen. En deze chloorverbindingen zijn uitermate schadelijk wanneer die worden verbroken en er chloorgas vrijkomt. Een andere gifstof die vrijkomt bij voornamelijk het verbranden van plastic is dioxine. Dioxine is een teratogeen, dat betekent dat het niet alleen schadelijk is voor ons, maar het wordt ook overgedragen op de generaties na ons, dus onze kinderen en diens kinderen. Dioxine heeft een half-life van 7 jaar. Dat betekent dat het dus in het lichaam blijft gedurende een periode van 7 jaar, omdat het vetoplosbaar is. Het is vetoplosbaar en wordt dus opgeslagen in het vetweefsel in het lichaam. En het wordt dus door middel van slow release vrijgegeven en kan dus heel schadelijk zijn. Het is een carcinogeen. Dat betekent dat het kankerverwekkend is. En het heeft ook neveneffecten op het immuunsysteem, op de voortplanting, op de libido, dat is de seksdrive. En dioxine is dus sowieso iets dat uit het milieu gehouden moet worden. Waarom is recyclen voor Suriname specifiek belangrijk? Voor Suriname is het belangrijk omdat Suriname wel eens genoemd wordt een van de laatste longen op aarde. Daarmee wordt bedoeld dat Suriname vertegenwoordigt een van de laatste ongerepte regenwouden op aarde. Ongeveer 150.000 vierkante kilometer aan unspoiled rainforest is binnen ons grondgebied nog in stand. En dat is een van onze grootste schatten. Als we daar zuinig mee omgaan en verstandig mee omgaan, dan zullen we binnen een aantal jaren eigenlijk een van de rijkste landen op aarde kunnen zijn. Jammer genoeg produceren wij aan afval 150 miljoen plastic flessen per jaar. En onze bevolking is relatief klein, maar 150 miljoen flessen per jaar kan voor enorme problemen zorgen. Deze problemen kunnen zijn op het vlak van het verstoppen van rioleringen, het verontreinigen van het milieu, esthetische aspecten zoals bijvoorbeeld het ecotourisme kan geschaad worden als er overal rommel ligt.
Maar belangrijk nog zijn de gezondheidsaspecten waar ik het zo net over had. We moeten dus voorkomen dat er te veel plastic in het milieu terechtkomt. En voornamelijk het verbranden van plastic moet verboden worden. Daarnaast wil ik dus een beroep doen op de Surinaamse gemeenschap om vanaf nu plastic flessen, de zogenaamde petflessen, te recyclen. Dat kan door deze te plaatsen in de oranje netten die momenteel gesponsord worden door de stichting Samaria. Dat is een recycle company in Suriname. In deze netten kunnen worden geplaatst de zogenaamde plastic flessen, maar ook aluminium blikjes. Dus blikjes waarin dus een drinken gekocht wordt, bijvoorbeeld een bier of andere waren zoals een vruchtensap die in aluminium blikjes worden verkocht. Die kunnen ook hierin samen met de petflessen. Houd alsjeblieft ander huisafval uit de netten. Want we willen komen tot het scheiden van afval. En bij het scheiden van afval wordt er dus een proces ingezet. Tijdens het recyclen van plastic gaan de flessen dus naar de recycle company. Ze worden gereinigd, gesorteerd, ze worden versnipperd en opnieuw gesmolten en gefabriceerd in nieuwe producten of misschien zelfs dezelfde producten. Het is dus enorm belangrijk dat we dit serieus gaan nemen. De 15 studenten van de richting Milieuwetenschappen aan de Universiteit van Suriname zijn bezig met het onderzoek. We hebben 3 weken gedaan aan het vastleggen van een baseline van het recyclegedrag van de Surinamers. Daarbij zijn om en bij 1000 mensen betrokken geweest. De komende 3 tot 4 weken gaan we actief campagne voeren om iedereen bewust te maken met betrekking tot het belang van recyclen. En daarna gaan we 3 weken besteden om te geraken tot een dataverzameling, dataverwerking en het trekken van conclusies om te zien hoe effectief onze campagne is geweest en hoe het recyclegedrag van de Surinamers heeft beïnvloed. Is dit een succes? Dan gaan we dat uitbreiden. Er zijn reeds enkele scholen die interesse hebben getoond in deelname aan dit proces. En we willen dus dit initiatief uitbreiden naar de totale Surinaamse gemeenschap. Ik doe dus een beroep op u om uw petfles vanaf dit moment te doen in het net. Onze slogan is Pet in het net.